Ik ga iets doen wat eigenlijk niet mag. Maria van Dalen, ik lees 3 gedichten voor van Hans Favri. En dan van mijn telefoon, want ik heb het boek niet bij me. En Favri was een van mijn favoriete dichters. En dit is uit Het Ontbrokene. Het is zo prachtig, ziet u. Rosamond ligt te lang uit in haar bad en wil er niet uit. Zij rekt zich uit en maakt met haar handen van die schokkende bewegingjes boven haar hoofd. De wind is intussen gaan liggen. Het riet beweegt niet meer en op de plavuize vloer is ook mijn schaduw vervluchtigd. Rosamond in haar denken is leeg. Gedachteloos strijkt zij de kleine luchtbelletjes uit haar schaamhaar van haar dijen. Rosamond ligt in bad, wil niet uit bad, komt ook niet uit bad. Zij draait de mengkranen open, duwt het hefboompje omhoog en laat het nog uren en uren regenen op haar schouders, op haar zo mooie hoofd. Waarom zei ik net, het mag niet? Hij is nog officieel, weet je, moet een dichter 70 jaar dood zijn en dan is het min of meer vrij om het voor te lezen. En Favri is overleden in 1990 en deze bundel kwam ongeveer een paar dagen uit vlak voordat hij overleed. Je hoort het ook in de poëzie, dat afstand nemen. Zonder begeerte, zonder hoop op beloning, ook niet uit angst voor straf, de roekeloze, de meedogenloze schoonheid te fixeren waarin licht zich meedeelt, zich uitspreekt in al het bestaande. Laat de God, die zich in mij verborgen houdt, mij willen aanhoren, mij laten uitspreken, voor hij mij met stomheid slaat en mij doodt waar ik bij sta, waar jij bij staat. Ik houd enorm van het werk en ik hoop dat hij me toestaat dat ik het voorlees. Nog 1 gedicht. Zelden heeft de sprong van een panter ook maar iets van dezelfde sprong door dezelfde panter, wanneer niet, zoals gewild, door die panter zelf. De dolfijn die voor het schip uitzwemt, zwemt net zo lang voor het schip uit, totdat er geen sprake meer is van een dolfijn die voor een schip uitzwemt. En zo zal het je gebeuren dat je nauwelijks merkt hoe je okselzweet van geur verandert. Dat het je ontgaat hoe de centaur eerst zijn hoeven schraapt voor hij naar je toe komt en in je veilige huis alles kort en klein schopt en slaat. Hans Favri.